Alléluia
C'est Dieu là puissant, merveilleux. De God is een geweldige God. Le Dieu d'amour. Een God die zo liefdevol Plein de is. grâce. Vol met genade. Oui, on est là devant sa face. We zijn hier tegenover hem. C'est le moment où bien aimé, tu dois livrer ton cœur vers lui, bien-aimé. Begin uw hart te uiten naar hem toe. Réponds ton âme devant son trône. En geef uzelf aan hem over. C'est lui qui a dit, approchez-vous de la trône de la grâce. Hij heeft gezegd dat we dichter moeten komen bij de troon van Oui, genade. c'est avec assurance. En alle zekerheid Oui, on est là, bien-aimé. dat we hier zijn. Lui qui a dit, débrouillez-vous pour les frères et les mères ensemble. Het is goed dat we samen blijven Oui, doorgaan. c'est là où il déverse sa grâce. Het is daar waar hij zijn genade uitstort. Il dit, c'est qu'il soit abandonné de la grâce. Het is omwille van zijn genade Qu'ils régneront ensemble avec eux. dat wij samen met Oui, elkaar nous voulons willen zijn. régner. We willen Se verblijven baigner dans cette grâce. in verblijven in deze genade. Goya sama goya mele. Sama kaya ma goya sekele. Abba sema goya ba. Abba, tu es le seul initiateur. Abba, tu es notre Père. Abba, tu es le producteur. Abba, tu es le créateur. Abba, c'est toi qui es le guide de l'œuvre. Oh, Masaka. Ton Saint-Nom, Père. Ja, we zegenen uw naam, Vader. Pour ces temps merveilleux. Voor deze geweldige moment. Que l'honneur et la gloire te soient donnés à toi seul. Dat al de glorie aan u gegeven Tu es worden. notre Père. U die ons Vader bent. Notre Sauveur. Onze redder. Merci. Dank u wel. Pour la grâce. Voor uw genade. Pour ta miséricorde. Voor wat u doet. Nous voulons te dédier ces temps entre tes paumes. We willen deze moment in uw handen laten. Que ta parole, Père. En dat uw woord nous soit favorable. Een deel van ons mag zijn. Que le cœur de ton peuple soit disposé. Dat de hart van uw volk daar zo beschikbaar zal zijn. Afin de recevoir ta bonne nouvelle. Om te ontvangen wat van u komt. Toi qui as fait de nous tes enfants. Wij die kinderen van u zijn.
Nous te disons merci. We zeggen dank u wel. Merci pour le Saint-Esprit. Dank u voor de Heilige Geest. Bénis, Seigneur, la vie de ton peuple Zegen uw volk. et sanctifie ce moment. En we laten dit moment in uw handen. Et je ramène toute pensée captive à l'obéissance de ta parole. Ik breng alle gedachten onder u. Dans le nom de Jésus-Christ. In de naam van Jezus Christus. Amen. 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 Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur encore? Kunnen we applaudisseren voor de Heer nogmaals? Non, on n'acclame pas le Seigneur comme ça. Applaudisseer nogmaals voor de Heer. Donne-lui une offrande des acclamations. Applaudisseer hem, applaudisseer hem. Alléluia. Amen. Je vous salue tous au nom du Seigneur Jésus. Ik groet jullie allemaal in de naam van Jezus Christus. Je bénis mon Dieu qui a permis qu'on soit ici. Ik zegen mijn God die heeft toegestaan om hier te kunnen zijn. C'est Dieu-là d'amour, le Dieu de paix, Het is een God van liefde, van de rust, qui nous a permis d'être là. die in staat heeft toegelaten om hier te kunnen zijn. Alléluia. Et merci aussi pour ta présence. Dank u voor uw aanwezigheid. Aujourd'hui, nous allons parler sur les affermissements. Vandaag zullen wij spreken over de lessen. Ce sont des choses, des notions qu'on a apprises lorsqu'on a commencé la vie chrétienne. Er zijn dingen die we hadden genomen toen we het christelijke leven zijn begonnen. Il y a des fois, ça pourrait te paraître bien le mec, comment je suis déjà ancien dans la vie chrétienne. Misschien, Le langage de commun des mortels nous disent que la répétition de repetitie. est la mère de la science. En we zien daar in de onderwijzingen. Il y a des fois, les arrêtés pour tout répéter, ma camo toujours tant dans la vie chrétienne. Het is belangrijk om terug te herhalen wat we hadden ontvangen in het begin. Amen. Hein? Amen. Et retenez, j'aime que les gens, Ik hou ervan wanneer mensen hun schriften en pen bij zich hebben. il y a un constat que je fais en Europe. Het is iets wat ik heb opgemerkt in Europa. Nos églises en Europe sont bien aimées, ce sont des équipes nationales. Onze kerken zijn nationaal. C'est comme si les léopards, d'autres joueurs viennent de la Belgique, d'autres viennent bien aimés de l'Angola, même De bien ander aimés komt van des Angola, Amériques. van Amerika. Et ils viennent, ils jouent sur une même équipe. En ze zijn één team. Cela veut dire que c'est comme celui qui vient de l'église, qui m'anguille, c'est qui vient de l'église, Nzambe Malamu, qui vient de Pevandongo. Er zijn mensen die allemaal van verschillende kerken Quand on komen. se rencontre en Europe, We elkaar ontmoeten in Europa. et dans nos églises, nous avons beaucoup de gens qui sont venus de diverses églises. In onze kerken zien wij mensen die van allerlei verschillende kerken komen. Voilà, c'est pour ça qu'il y a des fois, c'est difficile pour que les gens comprennent l'enseignement de l'église. Daarom is het vaak moeilijk dat mensen de onderwijzing van de kerk begrijpen. Mais il y a des fois, les pasteurs regardent le nombre des années qui est au sein de la vie chrétienne. Maar de pastors kijken vaak naar hoe lang u in het christendom zit. Alors que les éléments de base sont très nécessaires dans la vie chrétienne. Terwijl de basiselementen heel belangrijk zijn in het christelijke leven. Moi, personnellement, tant que pasteur, il faut que d'autres choses soient bien aimées et reprises. Ik als pastor heb besloten om dingen weer terug te pakken. Alléluia. Amen. Autant dans Jean chapitre 1, verset 12 à 13. We zullen lezen in Johannes hoofdstuk 1, vers 12 tot en met 13. Jean chapitre 12 à 13. Quelle est la sœur qui peut faire la lecture ici? C'est lui chez qui est disposé de faire la lecture. Là où tu peux lire, là où tu vois que nous entendons nous tous. Tu peux articuler. Tu peux lire, ma sœur? Mais à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu, lesquels sont nés, Oui, 13. non du sang, ni de la volonté de la chair, ni de la volonté de l'homme, mais de Dieu. Alléluia. On acclame le Seigneur. We applaudisseren voor de Heer.
Mais à tous ceux qui l'ont reçu Maar aan allen die hem wel hebben aanvaard et ceux qui croient à son nom, en die geloven in zijn naam, elle a donné heeft hij gegeven le pouvoir de devenir het recht om te worden enfants de Dieu. kinderen van God. Lesquels sont nés non du sang, Zij worden niet op een natuurlijke ni de la wijze volonté de la chair, of vanuit het menselijke et verlangen ni de la volonté de geboren. l'homme, Of niet uit mens de wil, mais de Dieu. maar uit God. C'est quelque chose de simple, mais il y a des fois les gens ne comprennent pas. Het is iets heel simpels, maar vaak Lorsque nous begrijpen recevons we le het niet. Seigneur Jésus, Wanneer wij de Heere ontvangen, nous ne sommes pas nés bien-aimés du sang. dan zijn we niet geboren vanuit bloed. Nous ne sommes pas nés de la volonté de l'homme, Of niet volgens het wil van de mens. ni de la chair. Niet door het vlees. Cela veut dire que bien-aimés, nous sommes nés de l'esprit. Dat wil zeggen, we zijn geboren uit geest. Mais il y a des fois, vous ramenez les choses de la chair dans vos vies chrétiennes. Maar vaak brengen we meer het vleeselijke Mais kant je in veux onze qu'aujourd'hui que leven. tu arrives à comprendre qu'est-ce qu'est la vie chrétienne. Maar ik wil dat je vandaag begrijpt wat het christelijke leven Beaucoup de inhoudt. chrétiens, baye bakate ko vivre oh babengi vie, la vie victorieuse, vie à kolonga. Vele christenen leven niet een overwinnende leven. Tout simplement parce que kozanga koyeba. Simpelweg omdat ze het niet weten. Eza kufa. En dat is een dood. Osée 4 ici c'est lobby. In de Bijbel wordt er Mon gezegd, peuple périt par manque de connaissance. mijn volk gaat verloren door Mais ontbrek ça aan Osée 4 kennis. 6. In Hosea hoofdstuk 4 vers 6. Nous devons comprendre que tobotami na kati ya musulité, tobotami na volonté ya badute, tobotami ya makila te. We zijn niet geboren uit vlees, uit Tobotami na bloed, posa ya moto te. maar niet uit de wil van de Mais mens. tobotami na kati ya bonzambe. Maar uit God zijn wij geboren. Quand tu deviens chrétien, Wanneer je een christen wordt, makambo ya papa owa eza sous l'effet te na vie na yo. de dingen wat er gebeurt in jouw familie heeft geen effect meer op Tu jou. changes d'identité. Je verandert van identiteit. Mais pour la nuit, mais ma vie moko victorieuse te mama iya. Maar waarom hebben we geen overwinnende, een Parce slagende que leven? l'ignorance est une grande maladie. Want onwetendheid is een grote Tango ziekte. yebi te oyo zali. Wanneer je niet weet wie je bent, La vie chrétienne n'a pas seulement bien aimé des devoirs. dan heeft het christelijke leven niet alleen maar Mais la vie chrétienne, tout ça appelle la droit. een huiswerk, maar we hebben ook onze rechten. Mais batebele bazali ko subir vie. Maar heel veel mensen Mais bazali bien aimé ko vivre vie de singalité. leven niet het leven zoals het hoort. Ya mwana singeli ko rappeler libota na nzambe. Daarom moeten we het volk van God weer laten herinneren Que ko zanga ko yeba eza passe. dat als je niet de kennis hebt, is het Osée moeilijk. chapitre 4 6 c'est le bila biso. Hosea hoofdstuk 4, Alléluia. vers 6. Soyez plus rapide s'il vous plaît, on n'a pas le temps, assez de temps. Oui, Maman Bibiche. Jésus 4, 6. Oui. Mon peuple est détruit parce qu'il lui manque la connaissance. Est-ce que vous pouvez le remettre le micro s'il vous plaît? Un micro, vite, s'il vous plaît. Vite, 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 vite. Mon peuple est détruit parce qu'il lui manque la connaissance. Puisque tu as rejeté la connaissance, je te rejetterai et tu seras dépouillé de mon sacerdoce. Puisque tu as oublié la loi de ton Dieu, j'oublierai aussi tes enfants. 7. Plus ils se sont multipliés, plus ils ont péché contre moi, je changerai leur gloire en ignominie. Alléluia. C'est-à-dire que mon peuple est rejeté. Et comment? Mon peuple, Mijn volk tu montes, est détruite is in ellende parce qu'il lui manque la connaissance. omdat ze niet de kennis hebben. Quand tu rejettes la connaissance, Wanneer je de kennis niet meer hebt, il dit je te rejetterai aussi. dan zegt hij, dan zal ik je ook wegwerpen. Et la connaissance ici, En de kennis hier, on doit comprendre réellement, la Bible dit qu'au commencement était la parole et la parole était avec Dieu. want we begrijpen dat het woord God is en het woord, Et cette parole était Dieu. en Et het Dieu. woord is God.
Et c'est par elle que toute chose a été créée. En zo middel van het woord dat alles is Mais lorsque nous rejetons la parole de Dieu, maar wanneer we het woord van God nous avons wegwerpen, bien aimé connaissance en Nzambe. als we zijn kennis Nzambe wegwerpen, a dit, pas qu'on rejette biso. zal de Heer ons ook Qu'on wegwerpen. a dépouillé. We zullen niet meer daar zijn. Ce que vous avez dit qu'on a, Als u mijn wetten verwaarloost, abi ngai Nzambe pe na kobosa na pe bana na yo. dan zal ik uw kinderen ook verwaarlozen. Il y en a des choses de sibisaka na kati ya mokili. Er zijn dingen die wij meemaken hier op aarde. Et c'est tout simplement ignorance. Het is alleen maar door onwetendheid. Mais l'église est focalisée batu na kochasser ka ba démon. Maar de kerken zijn meer gebaseerd om demonen weg te jagen. Mokoloko yeba solo. Maar de dag dat u de waarheid zou On kennen, comprendre que ça makamuso sala il fallait pas ça. zult u begrijpen, u heeft bepaalde dingen gedaan die u niet moest doen. Et lo que bane osama saka boye. Maar wat er ontbrak was uw onwetendheid. Malgré toutes ces années que tu as fait dans la vie chrétienne. Alle jaren in het christendom. Alléluia. C'est que Dieu veut que nous soyons affermis. God wil dat wij standvastig blijven. Na kati ya histoire ya ecclésiastique. In het verhaal van de kerk Yesu aza moto aliboso. is Jezus de eerste persoon procédure oyo. die ons deze procedure laat zien. Lui qui avait commencé d'affermir, d'enseigner ses disciples pendant 3 ans. Hij die was begonnen om zijn leerlingen te leiden 3 jaar. In de beginning van zijn Si tu bediening. veux vivre, bien-aimé, le merveille de Dieu, Als u het goede wilt leven van il God, faut Luka Okoma, bien-aimé, osa affermir dans l'enseignement. dan moet u zoeken om te verblijven in onderwijzingen. Mais ce qui est vraiment malheureux, c'est quoi? Maar wat heel jammer is, Les gens aiment la prière, mensen houden van aiment gebed, bien-aimé l'intercession, ze houden van bidden, mais ils prennent fuite, bien-aimé, les jours des enseignements. maar ze rennen weg op het moment van onderwijzing. Tu ne peux pas devenir mature U kunt niet volwassen worden sans qu'on comprenne les connaissances en Nzambe. als u de kennis van God niet kent. Voilà, c'est pour cela que bazo manipuler biso, Daarom worden wij gemanipuleerd bazo sakanela biso, en spelen ze met tout ons. simplement parce qu'on n'est pas affermi. Simpelweg omdat we niet zijn, standvastig zijn. Quelqu'un qui est affermi, Een persoon die standvastig is, aza muto akomi mature. het is een persoon die matuur volwassen is. Lorsqu'on parle de la maturité, Wanneer we spreken over c'est volwassenheid, comme un fruit qui a bien aimé, qui a mûri et colli. het is alsof een vrucht die gegroeid is. Lorsque la mangue est encore verte, Wanneer de mango nog groen is, et que ça la bololo ngai, zal het nog bitter zijn. mais ce qui est moi teli pagi, Maar als het goed rijp is, et vous allez l'équiper soukali. zal het lekker zijn en zoet. Et anana ba ndimi bazana ba ngai. Er zijn nog vele die nog bitter zijn. Soka lobi osaki peza ko sama loba ngai. Als die persoon spreekt voor Otele tembo bitterheid, ya ngai. dan zie je hoe die Parce que persoon nana wandelt. komi affermi te nana komi mature Maar te. die persoon is nog niet volwassen geworden. La maturité chrétienne est très importante. Volwassenheid in het christelijke leven is heel belangrijk. Parce que Dieu ne donne pas la responsabilité aux enfants. Want God geeft niet verantwoordelijkheid bij kinderen. Après ça, la responsabilité à mon toit, sa fils. Je kan een verantwoordelijkheid geven aan de persoon die een zoon C'est comme is. ça, Esaïe lobi na biso. Daar zegt Jesaja tegen ons: Un enfant nous est né. een kind is ons geboren, Un fils nous est donné. een zoon is ons gegeven. Moi na botami mokola elenge mobali bapesi biso ye. Een kind is geboren, maar een zoon is ons gegeven. Yango bomoni ntango Yesu Masiya akomi elenge mobali akoli. Daarom wanneer u ziet dat toen Jezus was Als hij gegroeid, naar hij ging naar de Jordaan. Yohana atie mai. En Johannes had hem gedoopt. Likolo efongwami elobi De ke hemelen gingen open en het zei: voici mon fils bien-aimé. zie hier mijn zoon. À qui j'ai mis toute mon habité, voici mon enfant. Ze zeiden niet: zie hier mijn kind, A mis mon fils bien-aimé. maar mijn zoon. À qui j'ai mis toute mon affection. En bij wie ik al mijn affectie heb gegeven. À d'autres termes, je lui ai donné maintenant la responsabilité. En dat is het moment dat ik de Et lorsque verantwoordelijkheid Jésus a heb. zalaki mwana enfant, Maar toen Jezus een qu'on kind appelle was, bien-aimé techno, aucune responsabilité ne lui avait donné. er was geen enkele Mais verantwoordelijkheid lorsqu'il est devenu gegeven. Iros, Maar toen die volwassen is geworden, fils, zoon, l'héritage on le donne au fils. we geven de erfenis aan zonen. Aussi longtemps l'héritier est encore enfant. Zolang dat erfenaar nog een Il ne kind is, diffère de rien de l'esclave. dan is het alleen maar nog een slaaf. On lui donnera rien. Ze zullen hem niks Mais il geven. sera sous tutelle.
Maar hij zal wel daar zijn. Maar Een persoon zal wel naast hem zijn, maar hij zal niet een persoon ontvangen. Hij heeft wel een auto, maar er is iemand anders die rijdt. Tot het moment dat die persoon volwassen wordt, het is op dat moment dat hij de sleutel krijgt van de auto. We geven geen verantwoordelijkheid aan kinderen. In onze kerken zijn er problemen. Waarom? Nos églises sont remplies d'immaturité. Onze kerken zijn vervuld met onvolwassenheid. Voilà les affermissements. Daarom zijn de studies, Jésus, de onderwijs van Jezus voor gedurende 3 jaar. Hij ging onderwijzen zijn discipelen. Want ze moesten groeien in het woord. Ze moesten ver zijn in het woord. Want zonder de kennis is zijn volk verloren. Zijn volk is niet verwoest door middel van demonen, maar door ontbreking van kennis. Ik wil laten begrijpen de dingen die ontbreken is omdat u onwetend bent. Wanneer we spreken over God kennen, la connaissance de Dieu, c'est comme connaître à l'intimité. Het is alsof u gaat in intimiteit. C'est ça, aller dans la profondeur. Dus in de diepte gaan. Est-ce que je me fais comprendre? Matthieu chapitre 11 verset 1. Matthäus hoofdstuk 11 vers 1. Lorsque Jésus y achevait de donner ses instructions à ses disciples, 12 disciples, il partit de là pour enseigner et prêcher dans le vieux du pays. Alléluia. C'est que Jésus aussi dus Jezus ook enseignait ses disciples. Hij was zijn leerlingen aan het onderwijzen. Et il partait pour aller, bien aimé, pour enseigner et prêcher dans notre ville aussi. En ze gingen ook spreken in andere steden. Et vous allez lire encore la maison Marc 14, 49. Mais lisons maintenant Actes chapitre 5, 42. Actes chapitre 5, 42. Handelingen hoofdstuk 5 vers 42. Wow. Vous prenez du temps. Maman Bichi, tu prends dans ta Bible et tu lis directement. Actes 5, 42. Pas Jean-Paul, tu as trouvé ça? Est-ce que tu peux lire, s'il vous plaît? Et chaque jour dans les temples et dans les maisons, il ne cessait d'enseigner et d'annoncer la bonne nouvelle de Jésus-Christ. Alléluia. Chaque jour, elke dag ils annonçaient la bonne nouvelle de Jésus. Gingen ze het goede nieuws van Jezus verkondigen. Voilà ce que les disciples faisaient, on leur faisait. Dat is wat de discipelen deden. Voilà, bien-aimé, j'ai compris. Daar heb ik begrepen. Sans les instructions, Zonder instructies nous a perdu. zijn wij verloren. Alléluia. Deuxième point. De tweede punt. L'origine et définition d'affermissement. Ça vient du mot latin signifie firmis, égale ferme. La définition de l'affermissement, c'est le fait d'affermir, de rendre quelqu'un solide. Onderwijzing betekent om iemand sterk te maken. Dus een persoon die sterk is. Alenda. Dus een persoon die sterk is, standvastig, Stable. stabiel. Beaucoup de nos chrétiens ne sont pas stables. Heel veel christenen zijn niet stabiel. Ils sont de gauche à droite. Ze zijn links en rechts. Ils suivent des prophètes. Ze volgen alleen profeten. Ils partent partout. Ils dépensent de l'argent. Alors Ze que gaan Dieu overal, est ze partout. verspillen geld. Maar God is overal. Cela veut dire que renforcer la connaissance d'un croyant plus compréhensible à la doctrine du christianisme. Dus laten we groeien in onze kennis. Ephésiens 4,
Efésiërs, hoofdstuk 4. Frère Paul. Frère Jean-Paul. 14, 15. Vous comprenez, mais ça veut dire que Dieu veut qu'on soit mature. De Heer wil dat wij groeien, matuur zijn. Luister naar mij als u die onderwijzing afrondt. Faites aux gens des certificats vraiment convenables qu'ils doivent recevoir pour qu'ils soient réellement, c'est une personne qui a été affermie. Mais s'il il fait 6 absences, il n'a pas droit à ça. Oui. Et enfin, que nous ne soyons plus des enfants, oui. flottons et emportés à tout vent de doctrine. Flottons et emportés à tout vent de doctrine par la tromperie des hommes. Par les ruses, dans les moyens de séduction, mais que professons la vérité dans la charité, nous croisions à tout égard en celui qui est le chef, Christ, le chef de l'église. Alléluia. C'est de lui et grâce à tous les liens de son assistance et de tout le corps, bien coordonnés et formant un solide assemblage, tire son accroissement selon la force qui convient à chacune de ses parties et s'édifie lui-même dans la charité. Alléluia. Amen. Ce que Dieu veut, Dus wat God wil, qu'on ne soit plus des enfants, is dat wij niet meer kinderen zijn, mais qu'on soit des fils. maar dat wij zonen worden. Dat wij groeien. Comment un chrétien qui ne médite pas la parole de Dieu? Hoe kan het zijn dat u een christen bent en u mediteert het woord niet? Het is iets heel ernstig. Alléluia. Troisième point. Derde punt. Pourquoi l'affermissement? Waarom onderwijzing? Misschien denk ik wel echt hard bidden vandaag. Ik heb al de mens in het geest. Het kledij in het geest. Maar we komen hier en het begint over onderwijzing. Waarom onderwijzing? Het is om stabiel te worden. Où notre fondement de la foi doit être ferme. Zodat onze fundament van ons geloof standvastig kan Et zijn. c'est ainsi pour éviter les chrétiens d'immaturité dans l'église. Zo zorgt ervoor dat er niet onmature mensen zijn in de kerk. Een kleine probleem. U wilt gelijk weggaan. U zegt ik kom niet meer naar de kerk. De baas heeft over mij gesproken. Hoe hij zo heeft gesproken. Het gaat over mij. Ziet u niet, hij keek naar mij. Kijk hoe die ogen openen. Het ging waarschijnlijk over mij. Dat zijn de baby's in het geest. Zelfs als ik tegen mijn kind zeg van je bent een baby, dan stopt hij gelijk. Les enseignements de onderwijzingen d'affermissement orientent un chrétien à l'état mature. Het oriënteert een persoon om volwassen te worden. Het brengt naar een persoon om volwassen te worden. Parce que connaître les Écritures, om de geschriften te kennen, le plan, het plan et la volonté de Dieu dans notre vie. En het wil van God in onze leven. Parce que so je dit plan ensemble, volonté ensemble, la foi la vie même so maman hier. Want als je het allemaal weet, ook als spreekt de persoon tot u. Daarom wanneer ze spreken over het geestelijke strijd. Ik wil dat jullie één ding weten. Niemand kan daar. Niemand kan de eindbestemming van de persoon vernietigen of afpakken.
ce que Dieu a résolu pour toi. Wat de Heer voor u heeft voorbereid. Même si tu es entouré avec des lions dans la fosse aux lions. Ook al bent u omsingeld met leeuwen. Si ce n'était pas le jour de ta mort. Als het niet de dag was van uw dood. Tu ne mourras pas. U zult niet sterven. Bakangi Jean. Ze hebben Johannes gevangen genomen. Want ze hadden al Jacob gedood. Maar het was een vreugde in de vermoordenaar. Toen ze Johannes hadden genomen, ze waren vergeten dat Johannes een belofte had. Want de Heer had gezegd tegen Johannes, hij zei Johannes, wanneer je zult groeien, oud zult worden, wanneer je oud zult worden, er zou een andere persoon zijn die u zult begeleiden. En hij begon te zeggen in wat voor manier hij zal sterven. Maar Johannes is nog niet oud. Maar hij is gevangen genomen morgen te sterven. Dus uw woord tegen de mijne. Dus het woord van Herodes en die van God is aan het vechten. Maar toen het avond werd, morgenochtend wisten ze dat hij zou sterven. Johannes al in de gevangenis. Maar hij was rustig. En hij sliep heel rustig. Je zult zien dat de anderen gingen bidden. Paulus en Silas. Maar Johannes, hij sliep maar. Petrus sliep. Petrus sliep in de gevangenis. Want Petrus had de belofte van wanneer hij oud zou worden, er zal een andere persoon welke dood wij hem meenemen. Welke dood? Maar toen ze hem hadden gevangen genomen, hij zei, God heeft tegen mij gezegd wanneer ik oud zou worden. Omdat niemand mijn eindbestemming kan afpakken, slaap ik. De rust van Petrus. Was hij dan dat hij het vaste was? De rust van Petrus. Het was niet omdat hij een grote leger had, maar zijn rust was. Want hij wist dat God iets had gezegd. Daarom toen hij sliep, God zag dat mensen niet kunnen doen. Er zijn sommige dingen God doet zelf. Er zijn soms dat hij mensen om je heen gebruikt. Soms moet hij zelfs een engelen sturen. En hij kan zeggen van breng Petrus uit de gevangenis. Toen ze Petrus hadden genomen. Hij dacht het was een droom. Maar hij werd wakker en hij zag hij was gewoon buiten. En daar was de kerk aan het bidden. Want dat een belofte. Hij kende de plan van God in zijn leven. Maar waarom beweegt u dan zoveel? Want u bent niet volwassen. U zult er overal een probleem tegenkomen. We hebben mensen nodig als Petrus. Want hij was al. Hij had zelfs Jezus geweigerd. Hij begon zelfs te zeggen, ik ken hem niet. Jullie zoeken echt problemen. Ik ken die persoon niet. Ik ken die niet. Hij weigerde Jezus. En hij sprak heel slecht over Jezus. Maar toen de kip ging kraaien, huilen. Halleluja. Had hij begrepen. Er zal niks gebeuren. Wat de plan van God uit je leven kan halen. Wanneer je deze dingen zult begrijpen, dan zult je niet meer te veel bewegen. 7 milliards. Combien c'est la Terre? 7 milliards. Ja. Millions, 7 millions plutôt. 7 millions sur la Terre. Sur 7 millions de population, il y a combien qui sont morts? Hoeveel mensen Mais pourquoi sterven toi tu er? n'étais pas bien aimé atteint? Maar waarom bent u niet gestorven door die ziekte?
ou soit tu as aussi, tu as eu cette maladie. Misschien heeft u die ziekte ook Mais Dieu n'a gehad. pas permis, bien-aimé, que tu sois bien-aimé, que tu perds ta vie. Maar de Heer heeft niet toegestaan dat u zal sterven. C'est 7 millions de peuples. Met deze 7 Parmi miljard ceux qui sont mensen. épargnés, toi aussi tu es épargné. Van de mensen die apart zijn gezet, bent u ook Mais apart dis-moi, qu'est-ce que gezet. toi tu as fait pour que tu sois ce que tu es. Maar zeg maar wat u heeft gedaan om nog levend te zijn. Dieu est bon. God is goed. Dieu est bon. God is echt goed. Nzamba malam. Hij is heel goed. Nzambe wa mbote. God is echt goed. Vous comprenez? Point 4. Vierde punt. Qui peut fermer les autres frères ou sœurs dans l'église? Nani angwa ko fermer ba. Wie kan mensen tegenhouden in de kerk? Na lingi après enseignement o. Ik wil dat na deze Moto onderwijzing, asikaye to lobike. Bo pese pas frère blessé dans pese pas fermissement. we kunnen zelfs die persoon aan iemand anders geven om te Bo onderwijzen. pese aye pas frère Magdochef dans pese pas fermissement. Geef hem bij de broeder omdat hij kan Papa pese onderwijzen. rebiso go boye. Onze Na go ke na go pe oudvader boye. had het zo gegeven, dus ik ga ook zo Nga pralo ba uitleggen. peke yenga mna nkadra ka ita waya à l'église. Zodat ik kan zeggen van ik heb hem ook geonderwezen toen hij kwam in de kerk. À l'étape où nous sommes, In de staat waar we ons in bevinden, je ne pourrai plus prêcher les affermissements. ik kon niet meer spreken over C'est onderwijzingen. vous qui allez le faire. Het is eigenlijk jullie die het moesten Et geven. les années qui arrivent, En in de jaren die komen, vous allez affermir les gens. jullie zullen andere mensen Vous allez onderwijzen. pas comme à D3. Non, We soyez zullen niet wachten, 2, 3. Als het al 1 Vous avez is, un programme, on a une église. doe on va een faire programma, venir. u gaat die persoon onderwijzen. Alléluia. Amen. Tout chrétien déjà affermi, peut former les autres. Elke christen die onderwezen is, kan een ander onderwijzen. Alléluia. Un joueur traîné déjà Een speler die getraind is, peut aussi traîner les autres. kan ook anderen trainen. Il y a un moment dans Feyenoord. Dan zit u in Feyenoord, Maar Picho va être là-bas loin. de jongens die voetbal spelen. Hun trainen ook On a déjà anderen. sous-entend déjà que lui il a déjà la notion Want ze verwachten al dat hij die kennis heeft du football. van voetbal. Alléluia. 5.5. But de l'affermissement. Wat is het But doel? na ngweza ni mama ye. Van de onderwijzing. Est-ce que nous toujours progresser par là? Ah, il y a du vide. Nana ngwa ko côté à mutu. Nana ngwa ko fermer mutu. Nana. Wie kan een ander onderwijzen? Un frère pas. Nana mta ko côté à mutu. Nana mta ko fermer mutu. Mutu a déjà fermé. Een persoon die ook onderwijzing heeft gehad. Maman ye but d'affermissement mes amis. Wat is het doel van onderwijzing? Hein? Tout le temps dans le secours. But d'affermissement. Wat is het doel van Principal onderwijzing? est la formation des bons chrétiens qui sera affermi à la connaissance de la sainte doctrine. C'est que nous dans la doctrine, moi, ma langue, Het sainte is doctrine. zodat iemand een goede doctrine kan hebben. Pour atteindre un certain niveau de maturité, pas comme mature. 1 Corinthiens 13, 11. Corinthiërs. But principal est ali qui est pour être former un bon chrétien. Ce n'est pas tous les chrétiens qui sont des bons chrétiens. Niet alle christenen zijn goede À christenen. amir la connaissance de la sainte doctrine. Misschien kan hij heel veel doctrines kennen. À comme un niveau de maturité est élevé. Maar uiteindelijk komt hij toch daaraan. Frère Paul, 1 Corinthiens 13, 11. Sœur Bibi Chazouli Bisso, Philippiens 3, 14. 1 Corinthiens 13, 11. Lorsque j'étais enfant, je parlais comme un enfant. Je pensais comme un enfant. J'ai raisonné comme un enfant. Lorsque je suis devenu homme, je fais disparaître ce qui était de l'enfant. Alléluia. Amen. Est-ce que y a une vie chrétienne? U in uw christelijke leven, Is het ook op zo'n manier? Sœur Bibi Chazota Galabiso, Philippiens 3, 14, Papa Bibiso Philippiens 1, 10. Oui, maman. Philippiens 3, 14. Je cours vers le but. Abi ngai po nazo kima. Oui.
pour remporter le prix de la vocation. Pour la joie et longue la vocation céleste de Dieu en Jésus-Christ. Wanneer ik ren niet voor niets. Ik weet wat ik doe. Hoe je naar de kerk komt, weet je wat je komt doen. Frère Paul. Philippiens 1:10. Philippiens 1:10. Ouais. Oui. Pour le discernement, oui. Pour le discernement des choses le meilleur, afin que vous soyez purs et irréprochables pour les jours de Christ. Zodat we onderscheid kunnen maken. Zodat we zuiver kunnen zijn. En niet, zodat er niets op ons kan aangelegd worden. Tot de dag dat Christus ons zal meenemen. Philippiens 2. À 9, oui. Philippiens 2:5. Et en vous les sentiments qui étaient en Jésus-Christ, lesquels existant en forme de Dieu, mais surtout quand j'ai vu en forme, en forme, en forme de Dieu, ok? n'a point regardé comme une proie arrachée des égales à Dieu, mais s'est dépouillé lui-même en prenant une forme de serviteur, en devenant semblable aux hommes, et ayant paru comme un simple homme. Dieu n'a pas changé, Dieu ne change jamais. Mais je dis qu'une fois que Dieu a changé, oui, pourquoi il est inchangeable, mais Dieu a changé une fois. A changé le lengeni. Yenzam, andima koma moto. God heeft geaccepteerd om een mens te worden, om jou te redden. Hij heeft die risico genomen dat zijn geest lichaam kon dragen. Zijn lichaam werd mens. Une fois que Dieu a changé, mais de ces changements-là, tu dois aller parce que les gens peuvent comprendre sur ça. Dieu ne change, l'esprit reste esprit. Mais pour que ça se manifeste, il fallait que pour sauver l'humanité entière, il fallait changer. Le Dieu a changé. Le jour que le Dieu a changé, a changé. C'est le jour de ta rédemption. Le Dieu est changeable, immuable. God die nooit verandert. Le jour qu'il a changé. Maar de dag toen hij veranderde, was de dag toen hij kwam om je te redden. De Heer die niet verandert. En ze zal het gisteren, vandaag, voor altijd. Maar voor die dag, om u te redden, heeft u geaccepteerd om lichaam te dragen. En hij werd ook een mens. Hij is ook gegaan bij de plekken. Hij heeft ook honger gehad. Allemaal voor ons. Hij heeft zich nederig gesteld. En prenant une forme de serviteur, en devenant semblable aux hommes, ayant paru comme simple homme. Toqué papa. Ayant paru comme un simple homme, oui. Il s'est humilié lui-même, se rendant obéissant jusqu'à la mort. Acceptant même du koufa. Même jusqu'à la mort de la croix. Pourquoi même jusqu'à la mort? Pourquoi le baptême n'a pas babi? Jusqu'à la mort, même, ça veut dire que na croix
Dus eigenlijk aan het kruis waren alleen dieven die daar werden gekruisigd. Hij accepteerde niet alleen te sterven. Bij de kruis was dus een symbool een dieven te kruisigen. Maar hij een heilige. Hij heeft geaccepteerd om daar te staan. C'est pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé et il lui a donné le nom qui est au-dessus de tous les noms. Enfin qu'au nom de Jésus, tous genoux fléchissent dans les cieux, sur la terre, sous la terre, et toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur. À la gloire de Dieu le Père. Alléluia. Wanneer jullie al deze dingen kent, je zult niet te veel bewegen. Dan laten we dat gevoel hebben. Hij ging bidden wanneer anderen aan het snurken waren. Mensen hadden honger en hij had verdriet, medelijden. En zij geeft hun te eten. Hij zag een blinde. Had hij gezondigd? We zijn te gewend met bevrijdingspreek. Het is niet hij. Niet eens zijn voorouders. Het is alleen zodat de gloei van de Heer gezien kan worden. Daarom had hij hem zo gelaten. Hij was geboren als een blinde. Alléluia. Niet alles is een zonde. Niet alles is voodoo. Alléluia. 1.6. 6e point. Avantage de la fermeté. Avantage de la. Wat is het voordeel? Il est notre intérêt de comprendre les avantages qui nous comblent dans cette formation. Wat is het voordeel van deze onderwijzing? Nous serons des chrétiens capables de comprendre beaucoup de choses. We zullen christenen zijn die in staat zullen zijn om veel te begrijpen. Deuxièmement, ten tweede, notre foi en Jésus-Christ sans doute, quelles que soient les circonstances, alles wat er zal gebeuren om ons heen, of mensen die niet meer met u willen, een man die heeft verlaten. Maar u weet in wie u heeft geloofd, dus u zult niet meer twijfelen. Job in alles wat hij meemaakte, hij zei, ik weet. Niemand kon mijn eindbestemming van me afpakken. En ik weet, u kunt alles. Ziet hier het doel van onderwijzing? Ten derde, Hébreux 4:14. Être ferme dans la foi. Wees standvastig in het geloof. Hébreux 4:14. Hebreeën 4, vers 14. Hébreux 4:14. Hébreux 4:14. Ainsi, puisque nous avons un grand souverain sacrificateur qui a traversé le ciel, Jésus le Fils de Dieu, demeurons fermes dans la foi que nous professions. Merci, papa. We moeten verblijven ondanks het wind. U kan zeggen, er zijn realiteiten van families. Wanneer mensen spreken over realiteit over je familie, u moet tot hun spreken over de realiteit van het kruis. Wat is er gebeurd aan het kruis? Hij is zichzelf arm gesteld. Hij heeft geaccepteerd om te sterven in die plaats. Cinquième point. Vijfde punt. Cinquième avantage.
Vijfde voordeel. Christ est l'offrande unique. Christus is het unieke offer. Valable pour sauver l'humanité. Om ons allemaal te redden, heel de wereld. U kunt nooit gered worden door de voeten van uw vader. Johannes 3:16. Car enfin quiconque croit en lui, mais alléluia. Et cinquième point, Philippiens 3D. Et le béni, découvrir les fausses croyances et les fausses religions. Tant qu'on écoute l'église, on dit, wanneer de kerk al zegt nee, is niet voor mij. Parce que, ce que Bolim Sanga peut-être ou la témoin de Jéhovah, so ba chen zembu ya bato akutoa na mwana ababina na ba so iwan zembu ba chrétien et ba c'est la chose. Wanneer ze luisteren naar wereldmuziek, zullen ze dansen, maar christelijke muziek niet. Oh Yesu pasia za mwana so bi Yesu pasia nzambe. Als je zegt dat Jezus God is, dan is er een probleem. La Bible dit que celui qui nie le fils de Dieu. Maar de persoon die de zoon van God is. Ah ça la obabenga ka. Aboum, non, bon pas le vrai temps c'est quoi? Hein? Non, c'est pas le terme, quel est le terme que je peux utiliser? C'est un péché impardon. Et à blasphème. Contre les Saint-Esprit. Quand tu dis. Alléluia. Philippiens 3D, le béni. Prenez garde aux chiens. Prenez garde comment? Aux mauvais ouvriers. Vous voyez, on bien aimé, bien on l'a ramouté tout. Pour nous qui après ça, il s'accorde les anneaux. Mardoché. Au bout de la date est telle. De profetie van die persoon, hij zegt dan inderdaad waar u bent geboren. U daar bent, u heeft dit gedragen. Maar wat heeft u toegevoegd in uw leven? Wat gaat u toevoegen? Dat ze alleen iets hebben bevestigd van wat je aan hebt. Maar wat verandert het dan in uw leven? Attention. Kijk uit. Prenez garde aux chiens. Prenez garde aux mauvais ouvriers. Prenez garde aux faux circoncis. Voor de mensen die niet besneden zijn. Dat wil zeggen, er zijn mensen die vals besneden zijn. Je ziet die persoon in tongentaal spreken. Maar wanneer die buiten is, dan danst die persoon wereldse muziek. Alléluia. Is er iemand die het begrijpt? Sixième point. Zesde punt. Comprendre l'importance d'être un chrétien. Het nut begrijpen van een christen zijn. Jean chapitre 1, 12. Tous ceux qui l'ont? Mais tous ceux qui l'ont réussi, Jean 3, 16, soit tu ne vis chrétien, parce que à tous ceux qui l'ont réussi, comment? Et à ceux qui croient à son nom, elle a donné comment? De devenir comment? Lesquels sont nés ni du sang, ni de la chair, ni de la volonté de l'homme. Alléluia. Missionnaire de Dieu. Amen. Septième avantage, Christ a porté la malédiction. Christus heeft altijd vervloekingen op zich gedragen. De onderwijzing laat u zien dat er geen enkel vervloeking kan waarmaken in je leven. Want je zult niet meer zeggen in mijn volk dat de ouders hebben gegeten dat de kinderen de bitterheid moeten voelen. Maar zelfs dat, jullie geloven daar nog steeds in. Ziet je vader, hij heeft dit gedaan en daarom al die pijn. Daarom voel ik dit allemaal. Er zijn dingen die u niet moet accepteren. Christ a porté Galates 3:13. Et papa Paul, on prend Galates 3:13 et maman Bibiche Jean 3:35. Jean 3:35. Ouais. Galates 3:13, Sœur Bibiche 3:35. Jean 3:35. Il fait chaud, hein? On va voir les enfants, on va voir la musique.
Vous jetez Galates 3, 13. Christ nous a rachetés, comment? De la malédiction de la loi. Que ce soit la loi de ta famille, que ce soit la loi qui a été donnée en Israël, étant devenu comment? Malédiction. Il y a une malédiction là, pour nous, car il est écrit, maudit quiconque est parmi comment? Au bois. Ça veut dire au croix. La croix n'était pas la crucifixion, c'était une seule bois comme ça. Et on va dire au bois, on va dire au bois. Alléluia, vous comprenez? C'est ça qui est l'importance des avantages des affermissements. Maman, nous parlons sur les affermissements. We spreken over onderwijzing. Amen, hein? Amen. Oui, c'est Rubish. Jean 3, 35. Jean 3, 35. Le Père aime le Fils. Papa, il a et il a remis toutes choses entre ses mains. Alléluia. Ça dit que le fait déjà, het feit dat il y a dat hij van God houdt. Hij is het bron van alles. En als u dat weet, ik ben niet meer voor wijsheid of zelfbeheersing. Ik zeg, God leeft in mij. Non. Ik zeg niet, ik wil gehecht zijn met de parce que si on a demeuré à l'intimité spatiale, hij zal mijn reiniger zijn. Hij zal mijn wijsheid zijn. Hij zal mijn redding zijn. C'est d'être attaché. Jean chapitre 15. Daarom Johannes hoofdstuk 15 zegt tegen ons, wanneer we aan hem hechten, dan zullen we de vruchten produceren. De vruchten die u zoekt. Zegeningen is een vrucht. Maar om het te ontvangen, moeten we ons hechten aan Christus. Maar helaas het christelijk leven van vandaag. Mensen hechten zich aan retreat. Maar ze hebben geen intimiteit met de persoon Christus. Hij is heilig. Oh, hij is het stam en wij zijn de takken. Alléluia. Mais ça, Jean chapitre 15. Ça c'est, la vie victorieuse, maman. Als je het weet, je zult zeggen tegen mij is er gezegd om niet dingen te zoeken, maar hem eerst te zoeken. Ik ben de ware. Mon père comment? Le vigneron. Ok? Tout sarment qui est à moi et qui ne porte pas de fruits, il sera comment? Retranché. Et tout sarment qui porte des fruits sera comment? L'émondé, afin qu'il porte encore. C'est vrai que ce moment où on va catcher sous mon keba, on va fleurir à peu, mais ça va passer. Het doet pijn dat je weet van afhoudt. Dat de Heer laat u wandelen bij wegen waar ze u het is zodat u nog meer vruchten kunt produceren. Enfin qu'il porte encore plus. Encore comment? Oh, porter le fruit. U draagt al vruchten. Pour ça, nous déjà élevés. Nous, il était le père élevé. Omhoog geven zoals Abraham. Maar toen hij was le père de multitude des nations. Le père de multitude van velen. Alors, on a un père élevé comme le père à multitude. C'est-à-dire qu'il y a une multiplication. Dat wil zeggen, er is een vermenigvuldiging. Vous me comprenez? Oui, allons-y. Déjà, vous êtes pire. À cause de la parole que je vous annonce. C'est-à-dire que la pureté, déjà, le fait que tu écoutes la parole de la zoté à dat wil zeggen, u wordt dan zuiver door middel van het woord te horen. Il y a le sang de Jésus qui remplit. Er is het bloed van Jezus die ons rein troisième c'est quoi? Zuiver maakt. Le Saint-Esprit. De Heilige Geest ook. Demeurez à moi. Et je ferai quoi?
Comme le sarment ne peut de lui-même porter comment? Étape il faut attacher. Je moet altijd gehecht zijn. C'est guérison. De huwelijk genezing kan komen als u gehecht bent aan Christus. Met uw eigen kracht zult u niet kunnen. Het eerste element is om gehecht te zijn. Hoe kunnen we gehecht zijn aan Christus? Ah, ne soyez pas timide, ne soyez pas timide. Personne ne connaît même votre passé, il connaît en partie. Comment on peut être attaché à Jésus? Nous, les serments, au sceptre, hein? En l'intimité de la prière, quoi encore? Méditation. Par la parole, méditation de la parole. Marcher dans sa volonté, c'est être en intimité avec Dieu. Amen. Amen. N'ayez pas peur. Personne n'est parfait, personne n'est bien aimé. Les érudits de la parole de Dieu, des fois, ils commettent aussi des erreurs. Amen. Il ne faut jamais avoir. Moi, je n'ai jamais été complexé. Je sais. Il y a des meilleurs prédicateurs. Er zijn betere sprekers dan mij. Plus que moi, mais ils ne sont pas maintenant, ils sont dans le futur. Maar Et in ces de meilleurs toekomst. prédicateurs, c'est moi-même dans le futur. Maar het is ik zelf in de toekomst. Et je fais ça pour enlever le complexe là. Ik doe dat om dat onzekerheid weg te halen uit Plus que mezelf. moi, les Français plus que moi. Ça, c'est pas le problème d'André de là. Het is niet het probleem van de taal. Vous comprenez? Il ne faut jamais avoir le complexe là. Je moet nooit. Alléluia. Amen. Qu'est-ce que la Bible dit encore? Si ne demeure attaché au sceptre, ainsi vous ne le pouvez non plus. Si vous ne demeurez pas en moi, je suis le sceptre, vous êtes les serments. Celui qui demeure en moi, à qui je demeure, porte beaucoup. Ici, pas plus, mais dit beaucoup de fruits. Car ainsi, comment? Sans moi, vous ne pouvez rien faire. Sans Jésus, vous croyez. Zonder God zullen we niks kunnen doen. C'est pour ça que j'aime que l'Église doit connaître Jésus-Christ. Daarom moet de kerk Jezus Christus kennen. Nous devons bien aimer, suivez votre pasteur, que nous devons faire l'effort d'avoir la connaissance de Christ. We moeten ons best doen om La de Bible kennis dit, van mon peuple Christus te périt par kennen. manque de connaissance. De quelle connaissance? Welke kennis C'est la spreken we connaissance de la over? Bible. Si De j'aime la kennis van de Bible, Bijbel. c'est verset je le lis, que j'aime beaucoup. Dit vers waar ik heel veel van hou. Il dit Het zegt connaître l'amour de Dieu de liefde van God kennen. qui surpasse Dat boven alle kennis toutes is. les connaissances. Alle kennissen. Je me dis, comment je dois connaître quelque chose qui surpasse de toutes les connaissances? Hoe kan ik iets kennen dat C'est la boven même alle livre, kennissen Paul. is? Dat wil Tout ce zeggen, qu'on m'a appris à l'école, dus alles wat me is dans aangeleerd op school. mathématiques, In rekenen dans l'amplitude thermique ou la géographique, of geografie c'est la médecine. of Tout ce qu'on m'a appris, c'est la sorcellerie de ma famille. maar alles wat me is aangeleerd De over blokkage. hekserij, over vervloekingen. L'envoûtement, le Vervloekingen. diable. De duivel. Mais la connaissance de l'amour de Dieu Maar de kennis van de liefde van God surpasse is boven toutes ces connaissances. al die kennissen. C'est la Bible dit, Dan zegt de même Bijbel, si les collines s'éloignera de vous, ook als we ze ver même van si u les zijn, montagnes s'éloignera de vous, ook als we de bergen mais ver van mon u zijn, amour, maar mijn liefde ne Mijn liefde s'éloignera pas de vous. zal niet ver van u zijn. C'est-à-dire que la connaissance de l'amour de Dieu Dus de kennis van de liefde van God surpasse tout ce qu'on te dit dans tes oreilles. is boven alles wat u hoort in uw oren. Il a tant aimé Georgine. Hij is zoveel gehouden. Il a laissé sa gloire. Hij heeft zijn glorie Il est gedaan. venu sur la Hij terre is op aarde et gekomen prendre ta place. om uw plaats te Lui qui est nemen. saint, Hij die heilig il n'a is. jamais commis de péché. Hij heeft nooit zonde Il a gekend. accepté de mourir pour toi. Hij heeft geaccepteerd om te sterven voor u. Il t'a aimé, charnel. Hij heeft van u Avant gehouden. même que tu lui dis merci. Amen. Voordat u zelfs amen zei. Il dit lorsqu'on était des impies, Zelfs toen we niet rein waren. de pécheurs, Zondaars. j'étais impudique. We waren echt Jésus zondaars. m'a aimé déjà. Maar de Heer hield van mij al daarvoor. Quel amour. Wat voor liefde. Je ne cherche pas d'autre chose. L'apôtre Paul dit que Apostel Paulus zegt, lorsque je suis venu chez vous, je ne cherche pas d'autre chose. Je cherche que le Christ est comment? Crucifié à cause de l'amour. hij zegt, hij zoekt alleen de Heer die Naruka no gekruisigd was. Ik zoek niet Kaka Yesu de asali anderen. ni. Alleen de Heer die Nazuka gekruisigd Yesu was. ota onota banazoka bazoka bema pa. Ka Yesu. Mais naruka oya na sema ko kuna na iku. Na Maar de ikulus. persoon die de liefde heeft getoond aan het kruis. Yesu wana. Jezus, Yeze naruka. hij is de persoon die ik zoek. Pour ça, wow! Pour lui, banda chabi wana na Golgotha. Want sinds hij die doelpunt heeft bereikt aan het kruis. Tam bazozo kaka ban. Toen ze al de bal namen. Prima Jésus. De wedstrijd is over.
Premier jour. De duivel dacht dat hij was overwonnen. Eerste, tweede, derde dag. Het leek alsof hij weg was. Er wordt alleen maar geschreeuw. Alléluia. Et Tikala la banale que Congo a gagné Burkina Faso 3, combien 4-1. Mais bah non, mais les gens ont 3-0. Et Tikala la banale. So ba yo bisanga ki botela match ya Congo pour la ngabité na asir. Et on a dit bon mais notre Tikala 4 na di na yibi na mutu nanga. Ik weet dat die wedstrijd is beëindigd met 3-1. U weet dat de Heer heeft overwonnen aan het prijs, maar waarom blijft u steeds bang zijn? Ook als u dat hij valt, u zegt niet meer, oh wat zielig. Het is gewoon een spel, maar aan het prijs zal hij winnen. U weet hoe het zal eindigen. Een trainer die nooit heeft verloren. Daarom mensen zoals David waren op de lijst. Toen hij zag dat groten gingen wegrennen. Waarom speelt deze onbesneden persoon met ons God van Israël? Hij liet hem voor God staan. Alléluia. C'est très important. Dat is heel belangrijk. On va chiquer maintenant, on va terminer. We zullen eindigen. Avantage des chouchous. 9e, hein? Tu vas 8e, hein? Non, tu vas combien? 7e, 8e. Et Christ, avantage à faire, mais c'est l'acception que Yesu a effacé à acte et à condamnation, mais c'est pas ordonnance, mais non condamnation. Amen. Colossiens chapitre 2, 14 à 15. Frère Paul. On va vivre chaque l'absolu déjà Daniel chapitre 12, 1. Christ a effacé les actes et les ordonnances qui nous condamnent. C'est-à-dire que la famille ne va pas dire que moi, je suis mais tant qu'on commis moi dans l'ensemble. Wanneer die kind van God zijn geworden, de Heer is gestorven voor u. Jezus heeft het genomen. Hij heeft alle papieren verscheurd. Parce que les amis, tout le monde est la famille de la famille. C'est que vous allez vous parler. De 14 à 15. De 14 à 15. Colossiens 1. Colossiens 2, 14 à 15. Ah, 2, 14. Il a comment? Il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient. Oui, après. Et qui subsistait contre nous. Et il l'a détruit en les clouant à la croix. Il a dépouillé les dominations et les autorités. Les dominations et les autorités, a dépouillé, a désarmé. Et les a livrés publiquement en spectacle en triomphant d'elle par la croix. A dépouillé les diables. En réalité, le diable, c'est comme un serpent qui est mort, mais les gens ont peur de lui. Is de duivel eigenlijk een slang die gestorven is, maar we zijn bang van hem. Mais nous avons toujours peur. Maar we zijn altijd nog steeds bang van hem. Peur, c'est l'ennemi de la foi. Terwijl angst een vijand is van het geloof. C'est le contraire même de la foi. Het is het tegenovergestelde van het geloof. Être un chrétien, ton nom est mentionné dans le livre. Daniel chapitre 12, 1. Matin. Si vous êtes déjà chrétien, comme on est dans le livre. Daniel chapitre 12, 1. En ces temps-là s'élèvera Michael, le grand chef, le défenseur des enfants de ton peuple, et cessera une époque de détresse telle qu'il n'y en a point eu de semblable depuis que les nations existent jusqu'à cette époque. En ces temps-là. Oh oui. Ok, on va voir. Ok. En ces temps-là,
ceux de ton peuple qui seront trouvés inscrits dans le livre seront sauvés. Alléluia. Malgré l'époque de Daniel. In de tijd van Daniel. Ook er zo'n armoede, crisis. Maar de mensen zijn geschreven in het boek van het leven. Ze zullen gered worden. Is er iemand waar de naam is geschreven in het boek? Waarom zijn we dan bang? Laten we hun dragen. Ook al is het helemaal tot daar. Maar in jouw tijd is het een andere kant. Ze gaan zeggen, misschien was het te lang. Die van haar is beter. Ze gaan naar jou kijken. Maar ieder zijn tijd. Want uw naam is ook geschreven. Want wanneer u daar gaat, ook al zijn ze met 10, sta daar. Want u zult ook aan de beurt komen. Mevrouw, we hebben geen tijd meer. Zelaka passé à Olonga Koko la na te po a okendeka. So a limité pour ça ya soulager aux oya okima. Ce qui a limité pongi go zo epena Olonga. Ça dit que vous allez presser la vite. Dus wees niet haastig in het leven. Want uw naam staat in het lijst. Ook al ben je de 10e persoon. Dat wil zeggen, als de eerste persoon weg is, ben ik dichter. Jij kan ook daar komen. Zo neem ik het leven. Ik hou ervan van mensen die gezegend zijn. Dat geeft mij een bemoediging. Je moet niet wegrennen van mensen die beter zijn. Een kleine kind die altijd met ouderen is, wordt ook oud. U bent er ingewikkeld. Hou van die persoon, want u zult profiteren van zijn slimheid. We zullen groeien in onderwijzing. Als u kijkt naar de koning die weg is gegaan, had niet eens papieren, maar kijk naar mensen om hen heen. Le professeur Némi Mounanja. Professeur Boucha. Obemna. Alleen maar leraren en leraren. Wat kon jullie tegen hem staan? Een hele sterke team. Milice Sopema pendant 18 ans. Pour aller à ce qui a entouré n'a pas professeur, n'a pas professeur. Soit jouer une stratégie, alors on a été. À tel niveau, le mingi alors on a été. Wees gewoon rustig tussen deze mensen. Soms wij hebben gezamenlijk nemen. Zo hebben we vaak een moeder en zo toch wel met la romaquina. Je moet als soms zo met een zo toch zo chacho met de akanamaga. Zo le volo moet gaan staan de romaquina. Gooi zo dan dia. Nee, nou zo dus ik heb zo daar in internet toen zo te zo. Maar je weet zo. Ah. Ja, maar moet aan maar ik kan maar zo zo de romaquina. Ah, ja, bino mokola na ville, so mokola ba moka fete sa bino mama. Pona poto mo nyonso za kino nga abota mi na mbanza wo. Na tangi na insisi mbanza nkambo, mi mbanza nkambo. Église ki mbanza yo so bota mi na Luanda, na capitale. Yala batu so bota mi na nono na ki bokolo. Ayebi ma ya mabulu ne za. Na poto au kama nyonso ga ngai na mwana Luanda na mwana Kisasa boka tamboka basaka. Et puis si quand on est en internat Jean des alaka une fois la semaine mardi ka. Ce qui sont de Sini c'est la semaine prochaine. Sota na muda pétrole. So makati pour afota na muda pétrole. Et un moment les autres pou. Mais ga sepelo botamina poto petit. Mais motana
na kataka kombeta 2 mois sur au vivre autour de yogourt ou to beta yogourt carrément comme maman yogourt ah na kataka kombeta te et vous allez à wanotena na fiti alléluia. Je ne vais pas vous prendre beaucoup de temps parce que on va continuer même les affermissements fait du bien. De onderwijzingen doen goed. C'est ce que je veux vous conseiller. Wat ik jullie wil adviseren, laten we schriften kopen. En laten we schrijven. Fournissez les possibilités au pasteur de faire ça comme un syllabus. Et de vous donner à la maison, tu peux lire. We kunnen het misschien als een map zetten zodat we il aura la kunnen capacité de lezen. prêcher, il aura la capacité de modérer. Een persoon die onderwezen is, heeft de mogelijkheid om te spreken of dienst te leiden of te bevrijden, want de kennis is daar. J'ai vite compris, je peux venir avec des révélations ici. Écoutez la révélation. Openbaringen komen. Ça passera. Het zal voorbij gaan. Quand tu es instruit. Maar wanneer u onderwezen bent, een persoon die met deze bodem weet, ook als hij is donker, je weet wat je moet zetten. De persoon die te veel zout heeft gezet, moet zeggen, die persoon weet niet hoe je moet koken. Tout n'a besoin de coller la boca, Alléluia. On va prier maintenant. We zullen gaan bidden. Nous avons dit que c'est l'enseignement et l'introduction. Est-ce que vous avez des questions par rapport aux enseignements? Hebben we vragen over de onderwijzing? Er zijn heel veel, maar ik heb niet over alles gesproken. Wat ze jou gingen beschuldigen is al verscheurd. Maar nu zal iemand anders tegen u zeggen, u kent de realiteiten niet van die familie. Realiteit. Als ze spreken over de realiteit van de wereld, maar u spreekt over de realiteit van het kruis. Il a pris l'autorité sur les dominations. Hij heeft de autoriteit genomen. Et a livré vraiment le spectacle. Hij wou niet dat het verborgen zou gebeuren, maar in publiek. Et quand tu comprends la notion de la vie spirituelle en Christ, dus wanneer u begrijpt de kennis, je zult niet meer hetzelfde blijven. Et la Bible dit personne ne l'a rencontré et c'est le même. En niemand kan hem ontmoeten en dezelfde blijven. Personne. Niemand. Quand tu rencontres Christ, wanneer je Christus ontmoet, totalement ta vie changera. Je leven zal veranderen. La manière même que tu écoutes ce message, tu es déjà délivré dans ta tête. Hoe die dit woord heeft gehoord, je bent bevrijd in uw hoofd. Een persoon die bang is van de dood. Die persoon heeft nu begrepen. Un chrétien on a un chrétien dans la Bible qui est un chrétien complet, c'est l'apôtre Paul. Il dit la mort m'est un gain. Hij zegt de dood voor mij is niks, dat zei apostel Paulus. Het is alsof u zegt tegen iemand, u kunt mij uitschelden in de dood. Dus wat u zal bijvoegen, het zal me niks doen. Zie hoe apostel Paulus dacht. Ik wil dat u op uw punt komt. Maman. Pourquoi Jésus a insisté toujours pour le baptême? C'est lui qui demeure en moi et moi je demeure en lui. Pourquoi insister qu'il veut croire? Parce que nous savons déjà qu'il est Christ. Il est ici dans la secte, il est le serment, donc nous avons déjà cohabité ensemble, ce qui toujours ce qui est là. Je sais que beaucoup de gens se détachent de Jésus facilement. Ils sont instables dans leur croyance. L'instabilité de la foi. Quand il y a des problèmes, ils disent oui ou non, ils ne comprennent pas. Ils vont insulter. Dans le monde, il va démarrer, il dit que non. Dans le monde, il va se circoncire après Jordan. Ainsi, il va malgré qui les autres, il va démarrer dans le cas. Parce que quand tu as un cas, tu as un cas. Beaucoup déplacé. Quand tu as un cas, si tu as été là-bas, bouger, ah! Ma clé de ma pote, tout à l'heure là-bas.
Il y a un moment, moi, la chose, moi, la chose à circoncision, j'aurais même à couler cette fois, ça va être déguisé. Parce que sinon, tu ne vas pas signer. Et Jésus nous demande d'être attaché parce qu'il y a ça, l'action macabre. Et puis c'est alors que vous portez des fruits. Les grands problèmes, c'est que si vous demeurez, moi, je demeure.